De provincie Limburg en de problemen van de Limburgers kunnen bij de politici in Brussel op weinig begrip en op nog minder geduld rekenen. Dat liet Willy Klaas uitschijnen in een studiogesprek in onze uitzending deze middag. Volgens Klaas is de tijd van de Limburgse politieke zwaargewichten voorbij. Daardoor krijgt onze provincie in Brussel niet meer wat haar toekomt. Klaas deed deze opmerkelijke uitspraken in een gesprek over de verhoging van het inschrijvingsgeld voor hogeschoolstudenten, nog een dossier waarin Limburg financieel de pineut dreigt te worden. Het is zo dat er een soort, ik zeg niet anti, maar toch geen solidariteitsbegrip niet meer bestaat in de andere subregionen van Vlaanderen. Het zijn de Limburgers weer. Ze zijn weer daar. Ze zijn altijd vragende partij. Ze moeten altijd de uitzondering zijn. Men heeft te weinig begrip voor al de problematieken die zich hier stellen. Ook nu weer door de sluiting van Fort, met alles wat erbij hoort. Zijn daar Limburg ligt niet aan in de bovenste lade. Wat is de reden daarvoor? Ja, er is een tijd geweest, laten we dit eerlijk toegeven, dat wij voor een stuk het politiek landschap in Vlaanderen voor wat domineerde. Stevaart, de Waal. En dat we een beetje konden Limburg vooruitschuiven. Waarop wij recht hadden. Ik critiqueer dat niet. En ik heb het gevoel dat men nu probeert dat terug achteruit te trekken. Het is met pijn in het hart dat Klaas het vaststelt ten tijde van Steve Stevaart en Patrick de Waal, toen de twee zwaargewichten in de Vlaamse regering. Of daarvoor met Theo Kuijtermans, ook jarenlang in de Vlaamse regering, kon Limburg samen nog een vuist maken over de partijgrenzen heen en geld binnenhalen. Mist Limburg leiderschap in Brussel? Kijk, meneer Klaas heeft zijn woorden en zijn verantwoordelijkheden en ik heb mijn verantwoordelijkheid. Ik zie niet in waarom dat wij in Brussel niks meer zouden voorstellen. Het is niet omdat wij maar één minister meer hebben, dat mevrouw Liete geen minister is, dat we daar minder zouden zeggen hebben. Ik zie niet in waarom. Ik vind het een heel jammere uitspraak, eerlijk gezegd. Ik denk dat meneer Klaas misschien wel op die manier bewijst dat hij een politicus is van de vorige eeuw. Ik denk dat we wel degelijk nog mee hier onze stempel kunnen drukken. Ik denk dat meneer Klaas misschien naar zijn eigen partij moet kijken en uitspraken doet over de socialistische politici. Maar alleszins wij als CD&V, we hebben Jo van Deurzen, die toch een zwaargewicht is in de Vlaamse regering sinds jaar en dag. Gekend omwille van zijn dossierkennis en zijn capaciteiten en zijn kwaliteiten. En hetzelfde geldt ook voor Wouter Beke, die nu toch ook al jaren mee aan de touwtjes trekt als voorzitter van de CD&V, mede regeerakkoorden schrijft. De leerkrachten worden betaald, de bussen rijden nog altijd, de scholen zijn nog altijd open. Dus ik vind het een beetje mooi praterij en een beetje frustratie, veronderstel ik, omdat ze niet meer in de regering zitten. Ik denk dat dat een klassiek verhaal is waarbij de vorige generatie de rekening maakt van de huidige generatie. In de praktijk blijkt dat altijd heel erg mee te vallen. Kijk naar de resultaten op het terrein. Als nu inderdaad het resterende stuk Noord-Zuid wordt gerealiseerd, als die bijkomende faculteit handelswetenschappen er komt aan de Universiteit van Hasselt, als die sneltram er komt tussen Hasselt en Maastricht, dan blijkt misschien toch dat die huidige generatie in staat is om resultaten te boeken. We kunnen blijkbaar in Brussel geen vuist meer maken, hoor je dan? Ja, dan moeten die mensen maar eens uitleggen hoe die vuist eruit ziet. Dat is misschien nog de vuist van de internationale, dat weet ik dus niet. Dan moet hij er maar eens uitleggen hoe die in elkaar zit. Maar ik ben het dus daar totaal mee oneens.